lieve partijgenoten. Dankjewel, Nienke. Ik had speciaal voor vandaag ook weer een extra pak meegenomen. Ik zie dat we nog steeds ongeveer dezelfde maat hebben. Dus dat had goed gekomen. Maar je hebt het fantastisch gedaan vandaag. Bedankt. Lieve mensen, wat was het een bijzondere dag. En wat fantastisch dat we met zoveel mensen hier, maar ook online aanwezig waren. En dat we dat gewoon weer fysiek met elkaar konden doen en met elkaar konden delen. En ik ben ook blij met hoe de ochtend is verlopen. Het was af en toe scherp. We zijn het niet overal met elkaar eens, maar wel met respect voor elkaars mening. En ook vanuit het idee, we moeten het uiteindelijk samen doen. En daar ben ik echt heel dankbaar voor. En ik heb genoten van de inspirerende speeches van Esther Mirjam, van Frans. Maar ik ben ook heel blij dat Lilianne en Lodewijk hier vandaag waren om afscheid van ons te nemen. Ik vind het niet leuk. Maar ik vind het wel ontzettend waardevol dat jullie dat konden doen. En ik heb ook wel ontzettend weer gelachen over de filmpjes die zijn gemaakt. En wat een fantastische partijleiders waren jullie. Heel veel dank. En partijgenoten, ik ga niet liegen. Ik vind het ontzettend spannend om hier te staan. Het voelt ook een beetje onwerkelijk, gek. Maar... En heel veel van jullie kennen mij natuurlijk wel, maar ik ben ook heel erg dankbaar en ik vind het een eer en genoegen dat ik vandaag jullie congres mag afsluiten, dat ik jullie mag toespreken. En een aantal van jullie heb ik vandaag gezien in de wandelgangen, maar niet zoveel als ik normaal gesproken zou doen. Je moet toch wat andere dingen nog doen op zo'n dag, daar moet ik ook wel even aan wennen. Maar partijgenoot, ik neem jullie graag even mee naar waar ik vandaan kom. Ik ben opgegroeid in Hoge Zand, Sappemeer. Niks randstedelijk aan, gewoon lekker in Groningen. En als kind speelden wij eigenlijk altijd buiten. Stoeprandje, rolschaats, ik heb nog een gat van in mijn been. En met mijn buurmeisje Karin wisselde ik altijd briefjes uit op het balkon. Weet je, met zo'n bezem, herkennen mensen dat? Maar ook altijd in de zomer, altijd buiten, bijen en hommels vangen in de laurierhaag voor onze flat. En gisteren liep ik nog langs zo'nzelfde laurierhaag en ik rook de geur en ik zag de bloemen en ik was even weer terug bij toen. Bij vroeger, bij mijn jeugd. En ik heb een hele fijne jeugd gehad, maar het was niet altijd zorgeloos. We hadden het thuis niet heel erg breed. Ik ben nooit wat tekort gekomen, maar ik weet wel dat het voor mijn moeder best moeilijk was. Ze had een bijstandsuitkering. En iedereen in diezelfde schoenen voelt dat. He, als er te dure boodschappen gedaan moeten worden. Als de maand net wat langer duurt dan je van plan was. Als er toch een koelkast kapot gaat en wel vervangen moet worden. Die stress, die herken ik. En die voel ik altijd nog een beetje in mijn lijf. En het, niet alleen op dat vlak doet het wat met je. Je draagt het eigenlijk je hele leven met je mee. Omdat je ook een beetje het sociale ongemak voelt bij mensen en in gezelschappen. Omdat je net niet helemaal dezelfde taal spreekt. Omdat je net niet helemaal begrijpt hoe andere mensen zijn. Of omdat je je een beetje uit een ander nest voelt. Of zij beter of meer of anders zijn dan jezelf. Je onnodig klein voelen. En dat is iets, ondanks dat je op een gegeven moment al volwassen bent, dat je eigenlijk altijd een beetje meedraagt. En partijgenoten, het zijn dit soort herinneringen uit het verleden, mijn verleden, ons verleden, die onze blik op het heden en ook de toekomst bepalen. Want het zijn de verhalen van Ahmed en Khadija, die uit een vreemd land hier naartoe kwamen en helemaal opnieuw moesten beginnen. Weer allerlei dingen moesten opbouwen, zich weer opnieuw ontwikkelen, zich opnieuw vestigen en vanuit het niets van onzekerheid weer zekerheid opbouwen. Het is de geschiedenis van Lodewijk en Hedy, die ook hier vandaag was. Omdat zij uit de verhalen van hun eigen familie hebben ervaren dat je het niet, je leven gewoon niet helemaal zeker bent. Omdat je wie je bent. Omdat je wat anders gelooft. En zij hebben ervaren uit die verhalen en uit hun familiegeschiedenis dat hoe makkelijk het eigenlijk kan zijn dat de democratische rechtsstaat verdwijnt. En dat je dat je hele leven lang bij je draagt. Dat dat een bedreiging is voor je bestaan. En het zijn ook de ervaringen van Jos Stepper,
en Tim's jongens, die een moeilijke start hebben gehad in hun jeugd, die zich hebben ontworsteld op eigen vermogen met een klein beetje hulp van een ander om zich te kunnen ontplooien, zich te kunnen ontwikkelen en zich nu inzetten voor een ander om precies datzelfde te doen. Dat, partijgenoten, zijn onze gemeenschappelijke verhalen. Dat maakt ons sociaal-democraten. En het zijn dit soort verhalen, dit soort ervaringen dat ons samenbrengt in de Partij van de Arbeid. En partijgenoten, onze verschillende achtergronden maakt dat we samen sterk staan. Dat we samen doorzettingsvermogen hebben, omdat we scherp zien waar er ongelijkheid is, waar er onrecht is. Dat we die moeten blootleggen en aanpakken. En omdat we de ervaring en de bestuurskracht hebben om een verschil te maken daar waar het nodig is. En omdat wij recht kunnen trekken wat scheef is gegroeid. Dat is ook waarom we altijd zo kritisch zijn op anderen, maar terecht ook op onszelf. Omdat wij de lat altijd hoog leggen. Omdat wij ons nooit neerleggen bij een status quo. Maar dat we voelen dat er een betere toekomst nodig is. En dat we dat voelen en omdat het kan. En partijgenoten, dat is iets om trots op te zijn. En het contrast met de zittende macht kan niet groter zijn dan nu. Mark Rutte zit al 12 jaar in het torentje, zelfgenoegzaam te wezen. Rutte en de VVD leggen de lat alleen maar lager. En wie snel tevreden is, ja, die is een optimist. Dan ben je blind voor de mensen die de prijzen niet meer kunnen betalen. Dan ben je doof voor de verpleegkundige die de brandstofkosten om naar het werk te gaan niet meer kan opbrengen. Dan hoor en voel je niet de zorgen van een moeder die niet weet of ze vanavond nog een warme maaltijd op tafel kan zetten. Dan heb je dat gevoel, mis je. En gemeenten en Nibud en het CPB waarschuwen dat miljoenen gezinnen in financiële problemen dreigen te komen. Normale, hardwerkende mensen die de ruggengraat van ons land vormen. De bestaanszekerheid van Nederlanders is in het recente verleden nog nooit zo onder druk komen te staan als nu. De corona is nog niet over, de oorlog bedreigt onze vrije samenleving en stijgende prijzen drukken de welvaart en welzijn in ons land. En partijgenoten, op zo'n moment verwacht je daadkracht, verwacht je leiderschap. Verwacht je dat de minister van Financiën, gerichte, concrete en stevige maatregelen aankondigt om deze mensen te helpen en deze crisis te bestrijden, maar niets is minder waar. In plaats daarvan verscheen Sigrid Kaag op de tv met een nieuw inzicht. Geld groeit niet aan de bomen. Of die mensen dat zelf niet weten, of ze dat dagelijks niet voelen, was het maar zo'n feest. En voorzitter, wil ik zeggen, partijgenoten, ja, ik wist dat ik één fout zou maken. Maar het komt op het goede moment, want partijgenoten, ik kan me daar oprecht boos over maken. Want dit dédain, deze passiviteit, voeden het wantrouwen in de samenleving. Of er geen mogelijkheden zijn om de problemen van op te lossen. Of er geen knoppen zijn waar je aan kan draaien. Of je niet de wil en de creativiteit hebt om het nu op te lossen. En laat ik dan zelf met een aantal voorstellen komen. Laten zien dat het echt anders kan. Geef mensen tot een modaal inkomen een extra tegemoetkoming van €500. Verhoog nu al het minimumloon per 2023. En niet met enkele dubbeltjes, nee met hele euro's. Laat mensen met slecht geïsoleerde huizen niet in de kou staan, maar bevries de huren, verlaag de huren, zodat ze het mee kunnen maken. En vraag van de mensen die dat kunnen betalen een solidariteitsheffing. Hoge winsten hoeft niet
En dat andere landen laten het voorbeeld zien. De politiek kan stijgende prijzen echt niet wegtoveren, dat snap ik. Maar het is wel een politieke keuze waar we die rekening neerleggen. Hoe we die pijn verdelen en aan welke knoppen je wil draaien. En die keuze kan het kabinet vandaag nog maken. En ik weet zeker, de Partij van de Arbeid en ik zeker niet, oordeelt niet mild over dit kabinet dat weigert iets te doen aan de noden van de samenleving. En Nederland zal uiteindelijk keihard oordelen over het kabinet dat zelf genoegzaam rondloopt, geen wil toont en gewoon alleen maar passief achterover hangt. Want het is geen incident. De coronacrisis legt bloot wat we al langer weten. De ongelijkheid in dit land is zo groot geworden dat miljoenen mensen nu in onzekerheid leven in 2022. Nederland is toe aan een andere en meer eerlijke koers aan politiek van gezond verstand. Aan politici die oplossingen verzinnen. Die dat durven, die daar lef voor tonen. En ik zie twee grote opgaven die nu op een antwoord vragen. 1. De bestaanszekerheid vergroten en 2, een duurzame toekomst realiseren. En laat ik beginnen met de bestaanszekerheid vergroten. Wij geloven dat je pas vrij kunt zijn als je zeker bent van je bestaan. Wij geloven dat je pas kan springen als je vaste grond onder de voeten hebt. En wij geloven dat je pas kunt dromen als je 's nachts niet wakker ligt van de zorgen die je hebt. Dat is er wat er nodig is. En het gaat om wezenlijke zaken. Een betaalbare woning waar je rust kunt vinden na een lange werkdag. Goed werk, zodat je gewoon je gezin kunt onderhouden. Een steuntje in de rug als het moeilijk is. En juist dat wordt voor steeds meer mensen steeds moeilijker. Mag ik een slokje water misschien? Doen we ook allemaal gewoon, hè? En juist dat wordt voor veel mensen steeds moeilijker. De schoonmaker die een klas onderhoudt. De trambestuurder die ons ook vandaag weer naar huis toe rijdt. De vakkenvullers die morgen weer voor dag en dauw in de winkel staan om onze boodschappen bij te vullen. Zij kiezen er nu voor om de kachel uit te zetten. Zij kiezen er nu voor om hun dochter niet op zwemles te doen. Zij kiezen ervoor om een sportschoolabonnement op te zeggen omdat ze het niet meer kunnen betalen. Dat is het land waar we nu in leven en dat vraagt nu om een oplossing. En partijgenoten, we spreken voortdurend schande over Schiphol. Maar de wachtrijen op Schiphol leggen nu bloot wat er structureel al lang niet goed gaat. Omdat dit al een structureel langer probleem is. En het is nog maar een begin van wat ons te wachten staat. En ik irriteer me mateloos. Aan rechtse politici die daar nu schande van spreken, maar voor het gemak vergeten dat ze zelf de oorzaak daarvan zijn. Omdat alles goedkoper, sneller, makkelijker en invangbaarder moet zijn. Terwijl dat natuurlijk onzin is. En het is dus maar het begin van ons te wachten staat. Want de chaos en de wachtrijen op Schiphol, wat dacht je straks van in de zorg? Wat dacht je straks van in het onderwijs? Wat dacht je straks als je het openbaar vervoer wilde pakken? Wat dacht je als straks je kachel uitvalt en je een monteur nodig hebt? Welke chaos staat je dan te wachten? Dan is Schiphol niets als we nu niet ingrijpen. Dus als rechtse politici daadwerkelijk nemen dat Schiphol een schande is, dat ze daar wat aan willen doen, dan moeten ze ook op andere sectoren ingrijpen. Dan versterken we de positie van werkenden met hogere lonen. Dan zorgen we voor vaste contracten. Dan beschermen we tegen ziekte en pech. Zorgen we voor meer vrije tijd, zeggenschap, een goed pensioen. Dan maken we een einde aan de flexverslaving waar we allemaal aan het infuus hebben geleven. We stoppen met de stomme aanbestedingsregels en we durven van iedereen een eerlijke bijdrage te vragen voor wie dat kan missen. Want het is nodig, wil je die chaos in het land voorkomen. Onze samenleving kan pas terecht
rug rechten. Als we allemaal zeker zijn van ons bestaan. En dat brengt me op de tweede grote opdracht. Het achterlaten van een schone planeet. Want de opwarming van de aarde dreigt er bijna letterlijk voor dat we geen vaste grond meer om te voeten hebben. Dat is noodzaak en kan echt geen uitstel leiden. Een groene toekomst is niet alleen nodig voor bestaanszekerheid, maar het biedt ook vooruitgang. Want een schone lucht, gezond, je wordt er blij van, nieuwe groene banen, minder afhankelijk van fossiele energie, goedkoper. En laten we wel wezen, een tochtig of een beschimmeld huis, dat is toch niet meer van deze tijd. Een fijne woning is toch gewoon een bestaansrecht voor iedereen. En het is daarom mijn overtuiging dat bestaansrecht en een groene toekomst hand in hand moeten gaan. Omdat het uit hetzelfde mechanisme ontstaat, uitbuiting. Maar ik besef ook dat deze verandering mensen onzeker maakt. Want de rekening van een groene toekomst is immers tot op heden altijd bij de mensen zelf neergelegd. Nooit bij de grootste vervuilers. Nooit van de mensen die de planeet het meest vervuilen. Altijd bij de mensen zelf. Want veel vermogen maakt het makkelijker om je huis te isoleren. En de hoge brandstofprijzen zijn voor de thuiszorgmedewerkers een ramp. Maar raken de leaseauto van een baas natuurlijk voor geen centimeter. Dus dat betekent dat wij weten dat mensen echt wel een duurzame en een alternatieve keuze willen maken. Moeten ze wel vaste grond onder de voeten hebben om die keuze ook te kunnen maken. We kunnen de planeet namelijk alleen maar redden als we bestaanszekerheid vergroten en de ongelijkheid tegengaan. Want hetzelfde mechanisme van onderbetaling van werknemers zijn ook het gevolg van de uitbuiting van het planeet. Want nu komen de winsten terecht in de zakken van de grootste vervuilers, van de grootste bedrijven. Maar wij draaien allemaal op voor de risico's. De rijkste 1% van de wereld stoot dubbel zoveel CO2 uit de armste helft van de wereld. Dat is ongelijk, dat is scheef. En daar moeten we verandering in brengen. En daar ligt wat mij betreft ook de opdracht van sociaaldemocraten. Dat is niet groen, dat is niet exclusief, dat is van ons allemaal. En wij zullen die duurzame toekomst moeten vormgeven. En een zeker bestaan bieden voor ons allemaal. Zodat wij in staat zijn om een plan te maken voor een zekere en een groene toekomst voor ons allemaal. Partijgenoten. Als PvdA's koesteren we terecht onze identiteit, onze idealen en onze geschiedenis. Wij zijn trots op wat we voor elkaar hebben gekregen en waar we vandaan komen. En daar is niets, en ik herhaal, niets nostalgisch aan. Maar tegelijkertijd zijn we nooit bang geweest om iets nieuws te proberen. Om verschillen te willen overbruggen. Omdat niet onze afkomst, maar onze toekomst stelt. Iets nieuws te proberen en verschillen te overbruggen. Omdat we de ander begrijpen. Omdat we zien dat we het samen moeten doen. Niet alleen met ons, maar ook met politieke vrienden. Met vakbonden, maatschappelijke organisatie. Want de sociaaldemocratie heeft altijd elkaar verenigd. Omdat wij als geen ander weten, als je elkaar opzoekt, dat je elkaar verrijkt en elkaar versterkt. En dat je samen een vuist kan maken tegen onrecht. En ik vond vanochtend ook spannend. Maar het is een historische en belangrijke stap. Want wij, partijgenoten, kunnen nu laten zien dat we samen Nederland kunnen veranderen. Wij kunnen nu laten zien dat we met verenigde krachten rechts kunnen verslaan. En wij samen kunnen laten zien dat Nederland sterker, socialer en schoner kan. APPLAUS.